Hartstikke leuk. We zijn even in Balk voor de Friese vlogger. We zullen eens even zien, want ja, daar ben ik als meest niet zijn van, ja, die man die zit er heel diep maar in Ljout. Hij komt nooit Ljout uit. Hij zet nooit een stap naar buiten, die staat daar. Nou, ik zit nou zien, we zijn verdomme in Balk. Geweldig. Hoe kan je nou zien dat we in Balk binnen? Nou, dat kan je natuurlijk zien, want we zijn hier bij de Luts. Dat is hier de plaatselijke rivier. Maar je kunt ook zien onder de Stien. Dit is een grote Stien. Want deze Stien die komt namelijk uit de Ierstiert. Er staat je weten in Gasterland, daar het Balk dus leidt. Daar is tijdens de Ierstiert is het een beetje opdrukt en daardoor ben je heuvels. Zelfs zeggen ze dan kliffen, hè? Bijvoorbeeld het Meuzerklif, Wijnzerklif. Maar daar had ze ook dikke Stien, zoals deze heren. Dat komt uit de Ierstiert. Goeiedag meneer, mag ik je wat vragen? Sorry? Oh nee? Oh, nou. Oh, ja bliksem. Ja, het is hier een beetje een vreemde stad hier op Balk, want de ouders rijden dus echt een model. Hoi, hey, die vrouw zwaait heel aardig. Hoi. Aardig, heel aardig. We gaan even verder zien. Dit is een vrouw die rent echt alweer gauw voort. Het schijnt nou ook zo, ja, ik moet eerlijk zeggen, we zijn al even een rondje door Balk heen geweest. Maar zeer weinig vrouwen voor de camera krijgen. Ik weet niet waar het om leidt. Leidt het om mij? Leidt het om de Balkse vrouwen? Of om iets anders? Ik was het net eens zeggen. Maar, of het leidt om Bram inderdaad. De vrouw, de Jody, de filmer in dit geval. En die rennen ooit voort. Die zei van, nou, het is maar. Dat we toch een stagiair filmen willen maken. Hoe dan moet het net? Misschien ben je gewoon meer wend, Bram. Ja. Misschien gaan ze gewoon toch, willen ze toch door professionals filmen moeten algemeen. Ze van, nou, ken deze man het wel? Had deze man al diploma's? Ik denk het net. Ze moest stagiair wezen. Eerst de diploma's. Ja, eerst diploma's voor over filmen waar bliksem. Nou, ik komt mevrouw. Zullen we een beetje ja? Even zien het no-boxslager. Ik vind het spannend nog. Ja, zet het maar vast doen, ja? Ja, ik zit om. Ja, oh, je doen. Ja, we beginnen op een beetje, ja? Hallo mevrouw. Zoek je wat vreemdje mij? Ja, wie maakt je nou ook een video hier in Balk voor het YouTube-kanaal De Friese Vlogger? Nou, dat is machtig. Nou, geweldig, zei ik altijd. Nee, prima. Kom je uit Balk? Ja. Wat is nou het mooiste van Balk? Dat we hier zo mooi tussen de bosken en de maten rijden. Dat had je kop weer. ik al vaker gehad, want het is een beetje heuvel, ga ik begrepen. Ja, dat is het al, ja. Je had er nooit vandaan? Op een fiets wel eens, ja. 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 Want ik dacht nog, hè, die stien die je lezen, hè? Komen die dan uit de Ierstier of zo? Een heel grote stien die je lezen. Oh, die? Oh, dat geen idee. Ik ben van oorsprong in Balkster, dus ik kom van Heerenveen. Oh, dus je bent eigenlijk verhoezen van Heerenveen naar Balk daar. Ja, klopt. Hoe groot wie die cultuurskok? Nou, net zo heel groot. Toen, dat is al zo'n tweede heerling, denk ik. Dus, Je weet inmiddels al net niet eens meer hoe Heerenveen eruit ziet. Nou, dat nog wel, maar toen weet het net zo heel extreem als nou. Maar de verschil. Dus, Je bent inmiddels helemaal in Bargeren. Bargeren? Burgeren? burgeren, hamburgeren. Ja, denk ik wel. Ja. Ze praat hier al wat over, zag ik het idee, hoor, net. Ja, dat is verschrikkelijk. Oh ja? Ze kan net goed praten hier. Nee, dat valt voor mij. Maar dat moest wel wennen, ja. Zeg je soms dat gekke ding, had ik het idee. Nou, vooral dus bands zijn een gekke ding, want die leerden dat van oppas. Oh. En, ja. Wat zijn ze al? Nou ja, hij had het doen. Wat? Hij had het doen, in plaats van hij had het dienen. Doen? Ja, doen. Ik ben wat verkouden. En ik stond hier en hier in Balk voor de klas. En toen weer het juf, er is een puzzel op het plein. Dat ik dacht, wat bedoelen ze nou? Laat pus op het plein. Puzzen. Dus dat wie wel van die woorden dat je denkt van oké, we rollen hier naar de zon. Dat doggen wij net. Wij bloeien wat dat betreft voor feestjes. Maar we hangen kut hier. Dat klinkt ook alweer, ja. Dat is het net, toch? Kut hier? Ja, dat komt een keer waar ik weet Dat denk ik, ja. Kwad, kut, ja. Kut, ja, ik heb kwad hier. ja. Ja. Nou, bijzonder. Ja, zeker. Je had net hoe aan? Nee. Bewust net of echt bewust het zin houden? Nee, dat denk ik net. Nee. Mijn man en ik praten met elkaar Nederlands en zijn dus bij een Fries. Dus dat zijn alle keer hele leuke dingen door elkaar heen. Ja. Dus ja. Multiculti. Ja. Nou, best nog. Tieren dank in elk geval. Nou, graag leuk om even maar in de kunde te komen. Ja, machtig. Vond ik. Nou, goed. Nou ja,
Ja, ik weet het verder even net meer. Nee, nou, daar ligt het zo, toch? Ja, best. Nou, tegen dank in elk geval voor je uitles. En waar kan ik dit vinden? Nou, ja, YouTube-kanaal De Frieske Vlogger, hier dat maar een opzichtje, dan komt het er binnenkort wel op. Nou, hartstikke mooi. Ja. Ja. Soort wel en plezier. Ja, dank hoor. We zitten verder zijn hier in Balk. Meer spraakzamer meisje vinden. Nou, misschien is het meneer, joh, die is op zich naar een hoes te zien. Ja. We zullen maar eens even vrij. Dus, Oh, nou, hier wordt over hoes, denk ik. mooi Luts, hè? Die heb ik nog vierd. De Luts, ja, de Luts, maar hier weer lobby, hè, die gaan wel filmen. Goeiedag meneer, mag ik jou vregen? Ja, zeker. Je bent op ziek naar een hoes? Want dit is me nou even kort, joh. Oh nee, nog even. Nee, maar omdat de huizenprijzen zo gigantisch stijgen, is het interessant om te kijken hoe het beweegt. Je gaat nog een hoes? Ja, nou ja, appartement. Ja. Je gaat potentieel een predeel dus. Ja, maar geld wat in de stenen zit, heb je niet, hè. En bovendien, je moet ergens wonen, dus als je het zou verkopen en je wilt iets gelijkswaardigs terug, moet je misschien nog meer betalen. Dus je hebt met veel bezit er misschien wel meer schuld dan je denkt. Hè? Nou ja. Ja, wil je nog niet Balk wij of net? Nee, ik woon in Balk. Maar wil je weer wij? Nee. Maar ik volg gewoon de ontwikkeling van huizen. Nee, ik heb... En dan doe je ook nog zo, je show je even wat de huizenprijzen binnen en dan denk je van, nou, wat zouden ze wijzen kennen? Nee, maar ik ben een Fries, spreek wel Nederlands van mijn vrouw. Komt uit Den Haag en in de jaren 40 in het westen gewoond. Maar ik volg dus waar ik gewoond heb in het westen van het land, met name Soest. Hoeveel de prijzen daar extreem gestegen zijn. En ja, op Funda kun je ook alles zien. Dus de huizenprijzen. Cesio Funda? Ja. Wat zeg jij dan? Funda, ja. Ja, het is een U. Ik zeg Funda. Maar die prijzen in het westen, die zijn wel stikheger dan dat ze hier binnen, denk ik. Ja. Ik heb wel eens tegen mijn buren gezegd, ooit heb ik ben nu 78, toen ik goed 30 was, een huis gekocht, even in de familie, om het huis in de familie te houden. Ja. Voor 35.000 gulden en 2 onder 1 kap. En datzelfde type huis was vorig jaar te koop voor 850.000 euro. Kijk, zo, hoe gek wil je het hebben? Weer een lekkere belegging was dat destijds kocht in. Nou ja, dat is een ingewikkeld verhaal. Dat was even een tussenstap. Maar om even het verschil tussen wat er ooit geweest is en wat het nu is aan te geven. Dus ja, en wat je natuurlijk overal merkt, wie een huis of een appartement heeft en van A naar B gaat, dat zal nog wel lukken. Maar medelijden met alle starters, ik heb hier ook kleinzonen wonen, als die voor zichzelf willen beginnen en je hebt een middeninkomen, dan kun je misschien 150.000, 160.000 hypotheek krijgen. Maar als de woningen bij 3 ton beginnen, dan doet de bank niet mee. Dus hoe we dat op moeten lossen, dat weet ik niet. Dat is een lastig verhaal wat dat onbelangrijk is. Ja. Wat vind je trouwens van Balk? Prachtig dorp, ja. Ik heb het bewust gekozen toen ik met pensioen ging, mijn 62e. De hele regio hier bekeken. En mijn vrouw en ik kwamen tot de conclusie dat dit nog niet zo'n gek plekje is. Ook omdat je ten opzichte van de andere dorpen hier in de regio ook eigenlijk alle basisvoorzieningen hebt. En je wordt ouder en daar let je dan ook even op. Hè. Zeg maar, een dorp als Oude Midden en noem maar op, prachtige dorpen, maar vooral in de zomerperiode. En je hebt ook een aantal dorpen hier die wat meer op de watersport gericht zijn. Neem lang weer en zo. Een paar weken. Maar ik zeg hier in Balk, als aardig wat voorzieningen hebben. De supermarkten zeg ik, bij de winkels. Ja, perfect. Ja. Ik kom nu bij de supermarkt vandaan. Dus je hebt de Plus, je hebt de Poys en je hebt de Lidl. Dus wat wil je nog meer? Ja. Geen idee. Aldi? Albert Heijn? Ja, maar Albert Heijn is wel in Lemmer, dacht ik. En in Sneek komen een heel enkele keer. Aldi komen niet zo vaak. Of eigenlijk nooit. Dus daar heb ik geen beeld van. Nee. Snap ik. Nou, prima. Ja. Tegen dank. Ja, succes daarmee. Ja, dankjewel. Joh, hè. Ja. Ontje. Goeiedag meneer. Mag ik wat vragen? Oh ja. Ja? Je maakt een video hier in Balk. Ja. Ben jij een balker? Nee. Of een balkster, mag ik zeggen eigenlijk. Ja, nee, ben ik niet. Waar komst wij dan? Ik kom uit Harig. Oh, Harig? Ja. Is dat je vlakbij? Ja, vlakbij. Okay. Is Harig leuker dan Balk?
Nee, Haag is niks. Weiland. Dit is een soort weiland maar een per hoezen erbij. Ja, klopt. Dus als je nog letter oud bent, was dan niet Harig wijn blijven of staan ze oorzinnen? Nee, ik wil ergens zo zinnen. Haag is saai. Wij zouden dan bijvoorbeeld hier willen. Ja, wie uit de balk of zo? Hier in Balk, ja, dat zo die woord liedje. Ja, ik denk het wel. Wie het ons net? Ik ben voor mij nog nooit in Harig West. Is er helemaal niks daar? Alleen, ja. Nee. Weiland, is echt niks te beleven. Kate? Nee, ik net. Niks aan. Vind je wel horen jonge meisjes of willen we oude meisjes? Nee, bijna alleen maar oude mensen. Ja. Met Dus de enige jeugdige van Harig, zeg maar. Hast wel? Zijn de voetballers hier in Balk? Of niet? Ja, klopt. VV Balk. Ja, dat is daar. Dat is vlakbij. Best met je talent, best met je goed of niet? Nee, ik ben net zo goed. Wat dan? Nee, gewoon ben ik wel net zo goed. Wij schorten doen, wij is beter in worden. Winget, snelheid. Hoe best de dreig? Ja, klopt. Nou, dat is wat jou. Nou ja, misschien was al daar de hut erin dan. Ja, dat is saai. Dat is, ja, dat is ik saai. Dat is helemaal gelijk in. Ik snap ik het meestal door, maar ja. Ja, het moet. Als beter was worden. Ja, dat snap ik, ja. Maar als je geen ambities als voetballer. Nee. VV Balk is wel prima. Ja, ik vind het best. Geen Cambuur. Nee, ja. Het zou mooi wezen, maar het lukt denk ik net. Nee hè? Nou ja, dan prima. Ik zou zeggen, dus de groet in Harig. Ja, doch ik. Nou, dankjewel. Ja, doe bedankt hè. Hoi. Met die bark een beetje op pompen tank, die wordt zacht. Ja toch? Nee, ja, die baan weer wel erg zacht, ja. Nee, maar ja, je riet nog maar lijkt de fiets, dat is natuurlijk niet handig. Die betten worden wel in voetbal, maar misschien kan je gewoon fietsen. Toch? Ja. Je komt in meestal maar, had ik het idee. Goeiedag, mag ik je wat vragen, mevrouw? Dat mij. Kom je nog kijk door die steeg bij, hè? Ja, De Maussteeg? dat weet ik net, want ik kom net hier bij. Oh, waar kom je al bij dan? Ik ben nog een toerist. Oh, ben je een toerist? Ja, ik sta hier op een camping. Oh nee, hoor, waar Maar ik dan? kom van oorsprong wel uit Friesland, vandaar dat ik Fries praat. Waar kom je nou bij dan? Noord-Holland. Ja, de camping in Wijns. Ja, zeg maar, je woont nog in Noord-Holland. Ik woon in Noord-Holland. Je komt wel uit Friesland bij, dus je mag je nog graag op vakantie komen. Ja, klopt. Klopt. Wat doet het dan met jou, dat je weer in Friesland bent? Nou ja, wat de camping betreft, de rust. Het is in, nou ja, weet ik waar, in Noord-Holland, de Randstad, het is volle drokker al hier, volle gejaagder en het is hier rustiger. De ken je van Geniertje? Sorry? De ken je van Geniertje? Ja, zeker. Zeker. Hoe vaak doe je dan per jaar dat je weer in Friesland beginnen? Bijna de hele zomer. Oh ja? Ik ben op mijn laatste dagen. Ik ga van het weekend weer in Hoesta. Dan weer even naar Noord-Holland. Ja, ja, en dan bloedt hij weer een jaar hier en dan kom ik weer. Jij hier Noord-Holland, jij hier Friesland. Ja, nou tussentijd, maar ik wel in Hoest natuurlijk. En wat viel je nou van Balk? Ik vind het een prachtig stadje. Prachtig. En ja, de oude pan, het is vriendelijk, het is gemoedelijk. En, De meeste ben ik wel aardig, hè? ja, meestal ben aardig en dat bedoel ik met gemoedelijk. Ja. Maar dit is een interview voor... Ik ga een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger. Sorry? De Frieske Vlogger. Ja, ik ga een YouTube-kanaal op internet. Oh, En dan interview ik meestal, maar ik ben nooit in die Balk. Ja. Ja. Dus vandaar, ja, vandaar, ja. Ja, nee, ik denk net dat ik op televisie kom. Nee, dat is goed, ze komt net op televisie. Nee, Nee, maar ja, YouTube, dat soort ik iedereen natuurlijk. dat is je computermeester naar op het algemeen. Ja, klopt, ja. Zo. Zo, even een berichtje, zo. Oeh, ik red net zo best. Komt van tennis in, denk ik. Ja. Ik sta hier nou bovenop een luts. Stem je op een bregen, dan ben je zo'n 3 bregen hier in Balk. Daar is nog een bregen, daar is nog een bregen. Ja, een van de mooiste dingen hier in Balk is natuurlijk dan eigenlijk de luts. Ik heb begrepen dat de Alversterrentocht, die komt hier echt del. Mocht er ooit nog een keer wijzen of zelfs. Hè. Dan ben je op Sabbatien, dan komen de reetrijders van, ik weet niet van die kant of van die andere kant. Maar dan komen ze Sadel. Dan vreeg ik me, oh, ik denk dat het is, ja, deze breg kan omheen. En die hoort de bregen dan omheen is, dat zie je, oh wel. Als het eerst is dan. Nee, ik denk dat het omheen gaat, dat de rieders hier dan zo mooi de elke keer heel onderwijs naar Sleert. Of van Sleert, oh, dat weet ik echt niet precies.
Nou, prachtig, hè, de Luts. Ja. De Luts, je stikt een bordje hier, hè, vaarwater de Luts. 4 kilometer per uur maakt je met de boot. Hallo meneer. Is dat... Nou, zo wat. Ik ga gewoon met wijn nou. Zo. Mag ik jou vragen? Ja? Je bent een balkster? Nou, van oorsprong niet, maar ik waai er al iets weer. Wat ben je van oorsprong? Nou, Bakhuizen. Hoe je uit Bakhuizen? Ja, Oh, ik ga een aparte verhaal doen, Bakhuizen niet. hoe is dat? Nou, het is kind nog wat roegvolk geweest daar. Ja, dat valt mooi. Dat is weer verhoord, hè. Nou ja, vroeger, je minder vroeger dan. Ja, maar Je bent hier van je roege meesten, denk ik. ja, ik denk het wel. Ja? Nee, dat valt mooi. Hè. Ja, dat zei je ook nog. Voor dan misschien, maar voor oren weet misschien wel heel niet. Hè? Voor oren gaat misschien wel niet. Nee, dat valt mooi. Nee, nooit Nee, dat was gebeurd wat met Doosjon, maar ooit niet. Hè. gebeurde wel eens wat die eens doen, John. Nou, wat gebeurde er dan? Nou, dan weet wat met de lampjes, wat de ruzie of zo. Hè. Maar dat is echt mooi. Hè. Nou, dat jij erbij. Dat is erbij, ja. Nou, nee. Ik hou wel eens meesten die zijn hier van, nou, Bakhuizen is een beetje de westerijn van de Zuidwesthoeken. Nee, dat is wel mooi. Dat is wel mooi, hè? Ja, dat zei de westeren. In een ander wel, maar dat is wel mooi. Het is altijd hetzelfde. Ik heb zelfs dat eigenlijk zo'n grote pier die komt eigenlijk uit Bakhuizenwijk. Want ja, dat wil zo'n wilde man die moet uit Bakhuizenwijk kan wezen. Nee, dat kan niet. Dat bestaat niet. Nee, zulke grote meisjes gewend, dan heb je begonnen, joh. Die had je iets mee. Ik had toch het idee dat je het een beetje del bij, maar ik had het idee dat het juist nog wel eens volle slimmer wezen kan dan Joop zeggen. Nou, ze leert net door een ender rollen, hoor. Nee, Nee, sure, nee hè? nee. Wat weer het gevoel in Bakhuizen dan? Dan was je nou al in. Nou, dat doen we zo al niet in, hoor. Dat is het. Van die enclaves, hè. Dat gebeurt. Ja. Nou, dat is alles. Nee. Maar je kan misschien de Bakhuister wel uit Bakhuizenwijk helpen, maar je bent nog steeds van binnen een Bakhuister? Nou ja, uiteindelijk belooft het. Dat dacht over net. Oh, dat weet ik niet, ja. Maar wat jongens zei, ik ben net een Bakhuister. Als er geboren bent, ik ben er net geboren, dus, maar ik heb er wel altijd weinig. Dus. Ja. Nee, als je juist een trop was, is de belofte nog guster. De meeste ik al wel, maar misschien wordt het net. Dat weet ik niet. Dat zal het niet zitten vol, hè. Nou, best. Ja. We zullen even verder zijn. Tegen dank voor het tijd. Ja. Vond ik het niet fieteren een beetje los, hè? Dan ligt het maar zo'n dubbel fieteren. Ja, sinds worden Nou. de fietsers niet meer vast, joh. Nee, hè? Nee, die jeugd van zijn werk. Nou zit er wat bij in en dan gaat het zo. Glitter, Hij jou de fietsers wel vast? ik heb geen fietsers. Nee, joh, had geen fietsers, nee. Nee, die wil ik niet meer hebben, want die gaan uit los. Nee. Oh, heer dat zo? Ja, Doe toch van dan maar glitterbaan. ja. Oh, makkelijk. Werk. Nee, makkelijk, ja. Als 2 stappen dienst is tegen, hij zit met de slaapblok van wat verder. Ja. En hoe lang hou je dat al dan? Nou, hier is het 20 zo. Ja, hè? Je bent nog wel 20 hier met mijn schoon glitterbaan. Ja. Ben je makkelijk te krijgen dan? Want ik had meer het idee dat Ben had vaak schoon met mijn glitterbaan. Nee, die ben wat te krijgen. Dat is- Waar heb je deze schoon dan? Nou, die winkel is er niet meer. Die weer op het hoekje. Die is slut. Die vleet is slut. Jammer. Maar ik ga naar Pereserve. Oh ja, ja, Gradien gekocht. Ja. Ja, de weer is verkoopt, dat moet je bijweten. Ja, makkelijk. Zeker. Nou, Ja. we zullen even verder zijn. Nee, jongen, dat is makkelijk, joh, klitterman. Ja, joh, makkelijk. Glitterbaan, makkelijk. Ja. Maar ik zal even op het dak. Wat zei je? Ik moet even op het dak. Wat dak? Dit dak hier? Ja. Waarom? Ja, nou, per plan te zeggen. Dit dak hier? Ja. Oh, dat is ook al een leider, zeg wel. Ja. Is dat gevaarlijk op het dak? Nee. Valt me als je bij goed vast was. Nou, dat is ik wel zo. Moet je goed beet houden dat je op het dak bent. Dat is het belangrijkste. Veilig is voor alles, no? Jo, hakkelijk. Nou, we zullen even verder zijn hier in het prachtige balk. Ja. Hè? Oh, even, dit is een Hyundai, even nog een watje. Dit is een Hyundai. Ja,
Ja. Maar je bent te laat, jongen. Er is niks meer te beleven. Je bent te laat? Wat dan ben je te laat dan? Ik dacht we juist mooi op tijd winnen. Er is niks meer te beleven hier. Hoe ging jij de wijze man? Ja, we maanden eerder werden met nu. We vonden het lekker. Je altijd best zijn, hè? Ze in de balk daar, ben we weer te laat. Ja, je bent 14 aan te laat of 3 weken. Maar dan is je wel ook met bootjes. Dus, ja. Ik kan mezelf voor de kop slaan. Ja, dat is al best in wel, dat is zeer. Ja. Of misschien in een bak huis te vregen, die hadden meer ervaring mee misschien. Ja, die kan beter slaan. Ja, daar komt het al. Ja. We komen er wel. Nee, wij zijn nog, dikke dank. Nou, voorzichtig op het dak, hè? Dit is mooi, hele luts. Ja, Die luts me er doorheen. Die gaan we er doorheen lutsen, joh. Het is een heel mooi Opel. ik Opel, hè. Een dikke Opel, hè? Kaarspatters. Hè? We hebben kaarspatters. Ja, kaarspatters, ja. Dat ga je hartstikke wel, hè? Kaarspatters. Wat is jij? Zie je, mooi ding. Hoi. Mooi, hè? Wat heb je een mooie auto? Ja, hè? Ja, wat is dit nou? Dit is een Opel Monza. Monza, Nee, dit. net van mij, hè? En dat van die wat dan? Nee, net van mij. Van mijn vriendin. Oh, Ja. je hoeft mij er even in rijden. Ja, eigenlijk net. Ja, wel. Dit is shit aan en die zei hij van wat is er weer in mijn auto te rijden? Nee, hij is mooi wel. Maar hij is net van mij. Ik ren er net uit de cape, zeg maar. Maar riet het mooi? Ja, dat wel. Ja, mooi ding. Ah, ik zei Roers. ik zeg wel rijden door de hoofdstad hier. Ik denk van, hé, dat is een mooie auto. Ja, ik zie helemaal steen, ja, inderdaad. Ja. Maar Nee, hier is dus heel net van jou, dus we kunnen er eigenlijk niks over vregen. nee, ik zoet ik me net warm, want ik heb geen antwoorden. Nee, je weet er eigenlijk verder niks van af. Sorry? Je weet dat het een Monza is. Ja, dat weet ik. En een Opel. En hij is reed. Ja, soort van toch? Ja, wat is reed? Ja, wat is het eigenlijk? Ja, reed. Een soort van reed, ja. Er zit iets reeds in, maar hè? omdat ze zeggen dat dit knal reed is, dat is het ik weer net. Maar Nee. Ja, mooi leuk. dan had je over nemen een goede smaak. Ja, ik in mei. Ja, Ik in mei. ja. Ja. Nou ja, ja, hier rent al, hè. Dus je zult wel die kant uit maar denk ik. Ja, ik moet die kant eruit. Ja, Maar nou ik heb best. er langs naartoe, hoor. Nee, snap ik. Nee, dit is ouder. Maar zie maar, ze hebben een box hier achterin. Hey, Ja. blauwpunt. Zie je, hoe prachtig. Mooi, hè? Nou, ja, super. Dank u wel. Hij is nu. Maar nooit. Ja, hetzelfde, hè? Oh ja. Hoi. Zie je, een mooi open Monza, hè. Mooi in balgeren. Zie je, dat gaat er, hè? Oh. Nou, dat is mooi gehoord, hè? Goh. Dat is de echte wel, Bram, jongen. Du hast de Riedwies nog net, maar als we aan de Riedwies had, jongen, dan hoeft ook een Monza had, denk ik. Hè? Mooi open Monza. Monster Monza. Monster Monza? Een mooie Monster Monza. Een prachtig. Zeg, een bibliotheekje trouwens. Gaasterlaan, hoor. Zie je? Nou, is het een vregen, hè? Dat is een meisje. Vregen, hè? Het Gaasterlaanhoers, wat is een shame, joh. Dus dit is nou het Gaasterlaanhoers. Wat wel vregen bij de Gaasterlaanhoers bij het zo, maar hier is het dus, hè? Shame, hé. Nou, goeiedag, mag ik jou wat vregen, meneer? Mag ik jou wat vregen, meneer? Mag ik jou wat vregen, meneer? Ja, je mag me vregen. Ben jij die bekende schreeuwer? Nee, dat is net bekend meer. Oh, je lijkt een beetje op een bekende schreeuwer. Oh. Ja, nou, dat ben van die dubbelgangers, hè? Ja, Je lijkt een beetje op Rink van der Velde, maar... ja. Rink van der Velde. Ken je die net? Oh, ja. Nee, dat is een grote collega van mij West. En hij is nog altijd bij me met zijn boeken. Ja. Ja. Je komt ook uit het Gaasterlaanhoers. Ik kom kijken uit het Gastelandhuis, want dat is het nou. Net die schroeverij. Het verhaal is hier dat hier, en daar rennen ze om, famkes van 6 jaar hier, die waren vriendinnetje op een lekkere school in Grauw. En reken maar uit, ze zijn nu 83 en 84 en ze komen nog altijd bij elkaar. Ze zijn langer dan 70 jaar vriendinnen. En elke keer, groot feest, komen ze maar reden eerst thuis. En nu moesten wij beslissen van het eerste mei in 65, dat vind ik echt redelijk. Dus het draait eigenlijk om de vrouw, je draait al net om jou. Ja, nou hebben ze maar wat boezeld de balk ingestuurd, bij wel wat winkels. En als het geld op is, dat zullen we dan wel. Maar wij gaan
ik denk naar de lemmer. En op zoek naar wat obscure kroegjes waar wij gezellig zitten kennen. En dus verliezen in het verliezen dat er weer op je aankomt, de oude lemsters. Ja. En of als de lemmer dicht is, dan gaan we naar Sleerta. Daar hebben we ook nog wel een etablissement. En dan moet maar zien. Ik denk dat het jongen lang onrustig blijft in Balk. En wij zwijgen wel voor de rest. Je praat wel als een schreeuwer. Nou, schreeuwers die kunnen over het algemeen min praten. Want we schreeuwen ze net. Oh ja, is dat het idee? Ja, ik denk dat dat het is. Maar je schreeuwt... Daarom ben ik zo minder schreeuwer. Ja, nee, als je een schreeuwer treft die wakker praten kan, dan moet je net vol op zijn literatuur rekenen. Oké. Dat verklaart nou. Welke denk de andere kant uit? Dat je niet praat kan en schreeuwen? Ja, dat zou best kunnen. Ja. Maar het is lijkt heel ingewikkeld. Hè. Beethoven weer doof en dan maken de mooiste muziek. Dus je weet het nooit precies hoe het zit. Nee, heel gelukkig, ja. Maar je eigenlijk om een verhaal dus, zou ik wel erop. Zit ik voor de BBC te praten? Nou, voor, Nee, dat is heel mooi. BBC in het Fries, dat is heel mooi. Nee, ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Oh. Ja. Oh, ja ken je dat door, de Frieske Vlogger? Nee, ja, nee. Die vloggen? Een vlogger? Nee, dat is nou, dat is bij Omroep Friesland alleen de vlog van Hubbel de Pub. Die vrouw, daar had ik nooit, nou, die zit je nooit correct, jongen. Die zit altijd bij de camera los. Oh ja? Dat wil ik beslist niet. Hè. Wel hindert er nou net bij de camera los zijn. Maar de mensen in het land moet je tas spreken. Oh, je mensen gaan geen tas spreken? Ja, dat die Wiegel die spreekt. De mensen terug in naar de camera te zetten. De mensen in het land willen dat niet. Sociale toespraak, heel goed. Oh, je maakt echt wel een broek daarvan. Ja. Maar Wiegel is nou ziek, hè? Hij zit niet, ja. Hij had ouderdomsverkiezers. Ik moet gauw eens naar hem toe, want in goede tijden hebben wij een hele mooie moedingen gehad. Toen werk ik nog aan de kranten en nu zie ik dat alles... Je werkt voor de kranten? Wat zei je? Je werkt toen voor de kranten? Ja. De ondenkers, de herinneringen van de mensen en vooral van de jeugd zijn heel kwaad. Maar een jaar als 24, 30 jaar geleden ben ik de hoofdredacteur van de Leeuwarden krant en toen weer het nog wat. Hè? Ja. Maar wat is jouw naam nou dan? Mijn naam is Hilke Speerstra. Hilke Speerstra? Ja. Ja, zo dat is Speerstra. Ik zeg er een van ik weet niet waar gewoon. Wat zegerig werk door je, want je liet de mensen dat je hem verwerken, liet je hem nog eens een keer zien. Wat je verslag je al lang vergeten ben. Maar ja, wat is verneemdheid of bekendheid, dat is tijdelijk. Dan mag ik even naar Hilke Speerstra. Oh, mag ik even denken, ja, ik weet wel wat ik ken wat schreeuwt. Wat is nou een boek dat je schreeuwen had? Oh, ik vind pijnlijk dat is wat. Maar het eerste boek is Testament van de Ziel. Dat is maar goed, in Nederland ben ik denk een beetje bekender dan in het Fries. Ik zal een boek van je opzoeken en dan zal ik het helemaal lezen. Friesland wordt verjettelijk. Dat is het grootste probleem, ja, dat is een groot probleem. Bij de kranten niet, bij de gemeenten, bij de banken. Ze binnen het verliezen al, ik weet. Ik vond zelf ook wel heel wat dat ik in ieder geval Schenko de jonge schreeuwer ben. Dat vond ik heel wat. Ja, nou, intuïtie is een heel belangrijk punt van journalist. Hij moet het nijzen roeken, een oer in de wind. Nou, ik roek dat hier. Ik denk, hier roek ik wat. Ja, en nou, intussen ben ik al mijn vrienden. Ja, die ben al je vader aan. Nou, je zit aan P, hè? Ja. Je zit jouw crew nog. Ja, wij zijn als het ware onbestaande. Passie. Onbestaande weerman binnen wij. Nou, Trojan. Ja. Sorry, wat zei je nou? Hij mag blij wezen dat er mij mag. Oh ja, ik zei ja, bij de gratie van deze man, maar ook een keer mij. Ze zijn heel vreed van die man, ze zijn ook zo vreed van me. Maar als je iemand zo langer kennen, is het heel goed volk. Ja? Ik heb begrepen dat je naar de Lemmer te en sleert en ze een stuk in de kraag drinken en dan wordt het een heel geweldige Janakjet. Ja. En groot wordt. Het zal al je wezen. Ja, het zal al even. Ik ben op een famkes passie, hè? Ja, daarom. Nou, je moet er alleen op denken. Dolle. Een soort succes. Ja. Dan zullen we in verder zijn in het prachtige balkeren. Sorry? Ja. Maar geen op je gevoel houden en shit, daar zie je nog aan. Ja, nou dat doen we eigenlijk de hele tijd al. Dat is onbelangrijk, ben we goed bezig, denk ik. Toch? Bram? Ik denk het wel, ja. Ja, daarom. Nou, jij is het maar bij. Nou, Oentjen. Hoi. Ik denk al... Nou, wat is meneer? Ik wil een mooi figuur. Ik maak een haai, jong. Een mooi figuur. Goeiedag meneer, maak je wat vreetje?
Mag ik wat vragen, meneer? Die maakt even een video hier in Balk. En? Ja, en je voelt me op, want je hebt een Pokémon om je jas, zeg ik. Ja, die zit er altijd wel op. Oh ja? Ja. Ben je een Pokémon-fan? Nee. Oh. Maar die zit er toevallig gewoon. Oh, toevallig? Daar ga je er zelf net doen in. Nee. Oh, bijzonder. Wat hè? Bijzonder. Kom je hier uit Balk trouwens? Nee, ik kom uit Wiekel. Wiekel? Dat is vlakbij, hè? Praat je met Gasterlanders? Ja. Want ik kom uit de Waarden, maar is Gasterlanders nog heel Oost-Fries dan wat we in de Waarden spreken? Ja, heel oors. Totaal oors. En mijn zwager, die kwam toen de eerste keer. En hij verstond het direct. Omdat het toch wel... Ja, hij is taalgevoelig, hè? Maar hij verstond het direct. Dus... en ik denk, als er in de wouden wees, wie dat het net zou weer. Nee? Nee. Maar je zwager weer een Hollander, maar die kon het Gasterlanders zou verstaan. Ja. Het woord schiet het net net verstaan kent. Nee, ik denk het niet. En waar leidt het dan om? Dat weet ik niet, maar die praten wat gever Fries, om het zo maar te zeggen. Maar van welke firma of dingen ben je eigenlijk? Ik ga een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger hier dat. Oh. En ik maak een serie over Frieske dialecten. Oh, zo dan, ja. Nee, ik zoek net weten dus wat het verschil is. Maar zoals, het begint dus tot ongeveer een jouwere taal. Dan heb je dus, dan heb je dus verschillende, hoe heet dat? Dan begint het al een beetje naar de Gasterlandstaat te gaan. Maar vroeger moet er nog heel anders taal geweest worden. Want dus men heet dan wel eens hoe de Balksterbaan. Dat betekent gewoon Balksterban. Ja. Jouw mem, zeg maar, die sprutst naar Oors-Fries dan? Of? Nee, we praten ook samen. Maar dat wist je dus uit overlevering. Dat het zo weer, weet je wel. Oké. Dus, zodoende. Ben je nog net meer met jou op de post doen, dus ik zit heel verder. Post doen, maar ik moet ook nog naar de gemeente, of tenminste naar het, ja, hoe nemen ze dat? Gasterland, hoe is dit hier? Ja, dat ziet er nog wel op, maar dat is er niet meer. Oké. Dat is wel jammer, dus. Ja, snap ik. Nou. Want de gemeente is nou 14 te groot, maar goed, dat is een heel overhaal. Dat is een heel overhaal. Ja. Daar ga je helemaal gelijk in. Nou, dan zou ik zeggen, een heel fijne dag. Ja, hetzelfde. Ja, ontzettend. Ja. Dat is raar, hè? Vind je het? Dat is toch raar, maar zeg. Nou, zie maar, zo. Hier. Hele vreemde eveningstijden hadden ze. Een hele aparte Balksterwinkel. Hier is dit. Vrijdag zijn we geopend van 9 tot en met 8 uur. Dus toen was je alleen nog op vrijdag kan je heen tussen 9 en 8 uur. Wat is nou weer eens hier? Ja, hoe kan je door niet? Zo is het zeggen. Speaker die hoort je. Ja. Nou, en dat is ook een vrouwenwerk. Misschien weer een tijl of zo. Een jurk moet een tijl. Zo van, hoeveel hebben we er voor vrijdag? Hè, ben je voor vrijdag een beetje kleren? Hoe dat mag dat hij? Ik ben lang op vakantie. Nou, of ze ben gaan nooit weer riepen in. In verband met de vakantie zijn we tot 0. Dit is een zaak die zit gewoon al 10 jaar tegen met rekenen. Ja. 2014. Of Nou, het zit gewoon die motors wel, hè, dat hier in een vitrine stenen. Dus een motor is ook wel hartstikke hard. Ja. Dit ding is al 10 jaar riepen met, jong. Heel apart dit. In verband met vakantie zijn we tot 0/15/2014 gesloten. Pakketten graag. Hoeveel pakketten zullen er lezen bij de Beline en de Blokker? Ja. Dus dat de stampers vol met pakketten denk ik, hè? Maar goed, hè? Mooi, hè? Mooie motor, hè? Ja, mooie motor, maar ik vind ze vreemd, maar die zit hier op het door van in verband met vakantie zijn we tot 0/15/2014 gesloten. Oh ja, nou het zal waarschijnlijk een drukfout zijn, hè? Ja, denkt u? Ja, zeker weten. Ja, dat kun je zo zien. Kijk, er staan natuurlijk wel mooie antieke motoren in. En er zijn altijd liefhebbers voor, hoor. En, ja, dat denk ik ook wel, ja. Zeker weten. Maar u denkt dus dat het om een drukfout gaat? Want ik dacht van ja, straks dat ze hier al 10 jaar gesloten. Ja. Want wat zeggen ze hier in Friesland? Maandje op de rubberbandje. Wat? Maandje op de rubberbandje. Dat heb ik nooit jet. Nee. Nee. En ik kom uit Friesland, maar ja, net hier uit Balk. Oh, uit Balk. Nee, ik kom net uit Balk. Niet? Nee. Oh, ik kom uit Twente. Oh, je komt uit Twente? Kan je niet horen, hè? Oh wel. Een beetje. Ja. Het is niet te verwarren met Drenthe en Twente. Dat is heel wat anders, hè? Nee, dat is ook net waar. En wij komen uit Twente? Ja, uit Twente. Uit Hengelo. Hengelo. Almelo.
Ja. Dingsperlo. Ja, dat is weer de Achterhoek. Oké, sorry. Kijk, dat is... ja. Hengelo, Almelo. Want in Den Haag weten ze ook het verschil niet tussen Twente en de Achterhoek. Nog steeds niet. Nee, het is lastig, hè? Ja, het is altijd lastig. Ja. Ja, Maar maar jullie bloot zijn, lastig. wat voor een zender zijn jullie? Ik ga een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger. Oh, kijk, Saan, mooi. Ik dacht een geheime zender. Een geheime zender, dat zou mooi wezen. Dat we net hier vertellen dat we het opnemen zijn en we zijn gewoon geheim. Ja. Dat zou mooi wezen, Dan maar... ben ik gelijk een bekende Fries geworden in één keer. misschien wel. Ja, wie weet. Want ik heb net bij de VVV een Fries paspoort gehaald. Dus ik heb nee hoor. een dubbel paspoort heb ik nou. Nou, ik ga niet in een Fries paspoort. Ja, heb je nog ineens? Nee, nee. Oh ja, Pat. Ja. Jo wel dus. Maar jullie zijn ook liefhebbers van motoren? Ik ga een motor, ja, ik ga een motor. Oké, ja, ik ook. Ik heb zelf nog een paar oude Engelse motoren uit de oorlog. O jeetje, nee, ik heb echt een hele nieuwe motor. Ik heb een elektrische motor. Een elektrische, oh kijk. Ja, dus dan moet je wel zonnepanelen hebben om op te laaien. Nee, ik ga gewoon aan de stroom. Oh toch, dat kan ook hè. Ja. Makkelijk is dat hè. Maar dat is niet echt motorrijden hè. Nee, is niet echt hè? Nee, daar moet een beetje een ploffen en er moet pleen zeggen wij in Twente. Hoe? Pleen. Pleen? Pleen, knallen. Ja, met de vlam en de piep. Ja. Oh, mooi, ik vind Twente wel mooi. Twente is wel mooi, ja. Ja, jullie hebben ook wel een mooi taaltje, alleen moet je gelijk een woordenboek bij hebben. Ja. Weet je nog? Dat is weer in Twente, dat wordt oors. Dan kan je met plein kom je al heel eind. Ja. Maar ik zag jullie net ook al staan daar zo met iemand met zo'n baard. Ja, maar ja, klopt. Ja. Karakteristiek figuur. Ja, we zijn op zoek naar karakteristieke figuren. Oh ja, kijk eens naar de bij. Ben je ook echt een karakteristiek figuur net? Ja, ik heb het toch zo zien of niet? Ja. Nee, dat weet ik niet. Nee, maar goed, we staan in verder, Sjen. Tegen dank. Ja, we staan in verder. Ja. Okay. Zo, je hoeft ook een beetje Fries. Ja, zo langzamerhand begin ik een beetje aan te wennen. Maar ja. Ja, nee, snap ik ja. Nee. Een goede cameraman bij je, zie ik wel. Ja, zeker. Dit is een topper, hè? Oké, loopt die stage bij jullie of is hij al vaste dienst? Nee, het stage. Stage Kijk, wat Sjen dat er stage rent? Oh, stage. Ja, goed. Je moet altijd onderaan beginnen aan de ladder. Kan je altijd nog naar boven klimmen, niet? Ja. Heb je nog een goede tip voor hem als stage renner? Stage? Ja, een goede tip. Je moet altijd in een goede leerschool zijn gelijk, hè. Want als je ergens komt waar ze alles fout doen, dan moet je niet wezen. Oh god. Nou, dan lijkt het er ook wel uit. Ja, en nou lezen we de druk in één keer bij de... Dan legt u de druk in één keer bij mij neer. Dus, maar we zijn hier toen ook geweest met de camper ergens. En hij had ook een geheime zender, had hij. Die camper-eigenaar. Hoe heet je? Ik heb helemaal niks van jouw geheime zenders, daar ben ik net bekend mee. Een piratenzender? Dat is een piraat, ja. Zeg je dat goed aan piraten net? Een piraat is altijd goede muziek, hè? Ja, oh ja? Ja, dat is leuk. Hou je van piratenmuziek? Ja, natuurlijk. Ja. Oh? Ja. Die had toevallig, gaan we bij ons op kantoor, werkt een dame, die komt ook uit Twente. Ja. En ze had wel zo haar heid en ze zei van, nou, die lust ook naar piratenmuziek. Ben je net toevallig de heid van de dame die bij u werkt? Werkt jouw dochter toevallig in Ljout? Wacht even, nou wordt het voor mij even heel moeilijk. Dan moet je, kan je het ook ja. vertalen? Hebt u een dochter? Ik heb een dochter, ja, die zit momenteel op Bali. Hoe vind je dat dan? Oh, nee, dan gaan we het ook nog horen. Ja, nee, vind ik leuk. Ja, ja die is een mooie vakantie nou. Ja, dus, ja, nee, oké. Nee, best. Nee, maar ik dacht, wij hebben namelijk ook een dame die werkt bij ons op kantoor. Ja. Die komt ook uit Twente. Oh. En ze heeft wel eens verhalen over haar vader. En die luistert ook allemaal naar geheime zendermuziek. Okay. Heeft ook een motor. Dus ik denk, misschien bent u dan de vader. Oh, nee. Maar bij ons zijn ze natuurlijk wel... ja, is het overal in Twente luistert men wel graag naar die... Ja, Twente is wel echt een piratenregio. Zeker, ja. Piratenregio. Zit iedereen dat doet, een piraat. Het er maar uit, ja, best joh. Ja, is goed. Ja. Doe maar. Hey, bedankt hè. Ook, veel plezier nog. Ja. Jullie ook. Ja, u ook. Ja. Tot ziens. Ja. Hoi. Geweldig. Ja. Ja? Dit weer. Vanuit Balk. Tierentank voor het zien. Vond het leuk door een toemheen. Was meer zien abonneer dan op de Frieske Vlogger. En dan geven we misschien wel naar je oorplakken daar. Want naar Balk, ja, er zijn nog zoveel plakken in Friesland. We hebben nog geen kennen om echt met de meesten te praten. Het is ongelooflijk. We kennen Oude Marm. We kennen Koudem. We kennen Frensje. We kennen Sijsberm. We kennen Zumarm.
We kennen naar Jereveen. We kennen Kolmersweg. We kennen Twielerheide. Boedenpost. Twiesel. Zit maar. Geweldig.